Derde positie is in handen van Websel. En de vierde positie is die voor Johan Wijnlegger inderdaad. De vierde positie. En dat zijn toch nog steeds kansen richting die halve finale te halen. We gaan weer even de loopbaan voor de eerste kwartfinale. Dat is die boys, 9 jaar. We zijn al net al met Jimmy Jansen, Jeroen Makelman. Zit nog, vier man die tegen hem de zelf kijken. Jimmy Jansen goed getrokken. Kijk trouwens ook weer op met Johnny Makelman. En daar is ook Korvik er goed bij. Zit Korvik, super intercept is even op de derde plaats. Dat zijn nog een paar die heel goed getrokken zijn hoor. We even kijken wie gaat dan die vierde plaats innemen. We zien nog Kevin Doorvoet dat nu op de vloer is of die vierde plaats gaan overnemen. En dat doet hij nu zien. Het is Korvik hier van. Korvik van terug van plaats nummer 3 naar plaats nummer 4. En dan komt even nu voorbij zitten. Nu wat inderdaad. Kevin Doorvoet. Nu heeft hij de plaats over Korvik. Korvik helemaal buiten toe. En dan kan er eentje weer doorkomen. Dan valt Korvik terug naar tijd. Die komt naar tussen uit. Dat is 2 meter. Subban. Subban blijft tussen op die vierde plaats. Niet zo goed. Jimmy Jansen. Ja, dat weet ik.